Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 12 april. Monique Verschuren heeft vanmiddag de 15e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen op haar naam geschreven. De 45-jarige atleet uit Ierseke werd al 3 keer tweede in de kustmarathon, maar heeft nu eindelijk een marathonzege te pakken. Ze finishte in Hulst na 3 uur en 10 minuten met ruim 8 minuten voorsprong op Leonie Ton uit Wissekerke. Ja, het publiek fantastisch, want dan denk je ja, Zeeuws-Vlaanderen, maar iedereen, niet aan mijn kant kent iedereen je, maar hier was ook allemaal Monique. Echt zo gaaf, ja, leuk. Ook bij de mannen stak de favoriet er vandaag met kop en schouders bovenuit. Dennis de Vrijtas uit Etteleur liep al in de eerste kilometer weg bij de rest van het veld en liet zich niet meer inhalen. In de slotkilometers moest de 34-jarige Brabander nog wel even wandelen door alle inspanningen in de hitte. Maar hij won toch onbedreigd na 2 uur en 31 minuten. Super uitdagend parcours, dus echt super mooi. Maar allemaal roszand en de houten erbij. En laatste nog een klimmetje. Ja, ik stond helemaal geparkeerd, jongen. De Zeeuwen moesten het in de mannenwedstrijd doen met een tweede plaats voor Rens Maljers uit Middelburg en brons voor Sander Dont uit Sint-Jansteen. Honderden motoren reden vandaag in een optocht van Middelburg over onder meer de A58 naar Krimpen aan de IJssel. Met de tocht worden de mensen herdacht die hun leven hebben gegeven voor de Molukse vrijheidsstrijd. In onze wijk Middelburg, de Molukse wijk, is vanmorgen de start. Waarbij ze nu doorgaan naar Breda, Dordrecht en de weg vervolgen om te sluiten in Krimpen aan de IJssel. Een geweldig iets en ontzettend veel kippenvel en mooi dat we dit allemaal met z'n allen kunnen doen. Ook werd herdacht dat de tweede president van de Molukse Republiek 59 jaar geleden is geëxecuteerd. 12 april herdenken wij de executie van meester Dr. Chris Moekil. Hij is de tweede president van de Republiek Maluku Selatan. Dus naast deze geweldige Peringatan Rideout is voor ons ook een herdenkingsdag waarbij wij als Moluks volk stilstaan bij de executie van onze tweede president. De stoet werd toegejuicht vanaf viaducten op de A58. Het is verder een bijzondere dag, omdat we gewoon stil blijven staan. Een stukje terug in de tijd, maar ook hoe het nu gaat op de Molukken. En dat kan eigenlijk heel vele malen beter. Op 25 april is het 75 jaar geleden dat de Molukse Republiek werd uitgeroepen. Misschien wel de mooiste dag van het jaar vandaag. En ja, waar denk je dan aan? Dan denk je aan zomer en aan zwemmen. Bij de Haastingen in Sint Maartensdijk zijn ze zich klaar aan het maken voor het komende seizoen. Alles wordt schoongemaakt en opgeknapt. Maar zwemmen, dat gaat nog niet. Het grote bad is rustig aan het vullen. Dan gaat het kleine bad en dan komt het omhoog. Dus alles op zijn tijd, maar 5 mei kunnen we open. En laat het nou net vandaag de mooiste dag van het jaar zijn. We hebben het goed uitgekozen, toch? De afspraak was met de gemeente behoud van het zwembad. Dat moet wel met medewerking van de bevolking van de kernen Sint Maartensdijk en Scherpenisse en de omliggende kernen. En dat proberen we elk jaar weer in gang te krijgen dat de mensen blijven helpen om het zwembad te behouden in Sint Maartensdijk. Ja, ik was om 7:15 was ik hier en eerst even wat borsteltjes aan de stelen gezet. En toen konden we beginnen. Je kunt zoveel doen op een vrije zaterdag. Waarom dit? Het zwembad is toch wel belangrijk voor een dorp net als dit. We kunnen niet zo heel veel doen, maar schoonmaken met het opstarten van het seizoen is het minste wat we als bewoners kunnen doen, vind ik. En zoals al gezegd, 5 mei is het zover. Dan gaat het zwembad weer open. Dubbel feest bij voetbalvereniging Saamslag. De vereniging bestaat 75 jaar en vrijwilliger Rinus Dieleman werd beloond met een koninklijke onderscheiding voor zijn jarenlange inzet. Wij kijken niet verder dan 20 jaar terug, behalve dan 1973, want dat is meer dan 50 jaar geleden dat jij betrokken bent bij deze club, Rinus. Heel veel verbouwing heb ik gedaan, kleedlokalen erbij gebouwd, kleedlokalen gerenoveerd en alle kleine dingen die voor de voorkomen. Vindt u het dat u voor al dat vrijwilligerswerk nu een koninklijke onderscheiding heeft gekregen? Dat moet ik nog eventjes verwerken. Dat is, ik had er helemaal niet op gerekend, dus ja, dan moet ik dat eventjes tijd geven. Maar ik vind het wel leuk. De betrokkenheid reikt verder dan alleen het voetbalveld. Zo heeft Dieleman zich ook ingezet voor basisscholen, de avondvierdaagse en de kerkenraad. Hij doet het met plezier en het is voor hem vanzelfsprekend. Anders kan de gemeenschap nooit goed functioneren. Want als er geen vrijwilligers zijn, dan werkt het nooit. Bent u van plan om het nog lang te blijven doen? Dat ligt aan de gezondheid, maar op dit moment nog zeker jaren.
In de vroege uren was er her en der wat grondmist, zoals we dat noemen. Maar het was zeer snel weg door de zon en er was ook al wat wind. En de temperatuur steeg geleidelijk naar maxima ruim boven de 20 graden. Alleen bij de waterkant was het wat minder warm en de lucht was ook redelijk droog. Dat gaat veranderen. De bewolking neemt toe en vannacht valt er vrijwel overal enige regen. Mogelijk 2 mm in totaal tot morgenochtend. Minima rond 12 graden en vannacht windkracht 3 tot 5 uit het zuiden. Overdag staat er windkracht 3 tot 4 uit het zuidwesten. Later is de wind weer zwakker. Het begint bewolkt met lokaal wat regen, maar er komen opklaringen en 's middags valt er misschien nog een enkele bui bij maxima tussen 13 en 17 graden. Maandag is het vrijwel overal droog en rustig met af en toe wat zon. Dinsdag is het vrij buiig en dan kan er ook meer regen vallen. Daarna is het nog licht wisselvallig en normaal weer voor half april met maxima rond 14 graden. Dit was Zeeland Nu, zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.